Zullen we zelf weer oppakken hier? Wat is dit? Heerlijk! Wat is dit, jongen? Wat is dit, man? Heerlijk! Ja, zo. Dat is een man die zelf de tent in plaats spelen nou. Zo, die heeft zelf de tent in plaats spelen. Geweldig. Zo, nou, leuk dat je me zeggen. Ik ben onderwijs nou naar het Veenhoop Festival. Daar spelen we jongen namelijk met de band. Hier wordt een aandring. Nou, je zit op het podium, jongen. Oh, prima eens scheren, hij. Nou, goeie dag, leuk dat je er naar bent. Ik hoop dat er mooi op mensen staan van het podium. Het is wel vet, hè. Kan je je voorstellen dat het hier dan helemaal vol Ja. is? Nee. Dampende, stampende massa, er wordt met bier gooit. En dan roept zoiets hoe klompen en dan vind je de klompen hier het podium op straks. Ja, dat denk ik wel. Ja, voor de rest heeft het dom omhing hier nou, hè. Zo, ja, in één keer is het volle drokker, want we spelen namelijk net als eerste. Dat met de laatste Bandidas. Die zal hier het podium kicken. En dat is net het hoofdpodium, hè. Het hoofdpodium dat is hier. Je bent... In principe speelt Danny Vera in het voorprogramma, toch? Ja. Dus die wil nog even onder die spelen. Nou, dit is de band, afdeling zijn we backstage. Dus, zullen we even zien? Hoi. Hoi, ik ben Eduard. Hoi. Hey Eduard, ben ik in jouw... Ja, ik ben Danny. Eduard, zit ik in jouw vlog? Dit is een vlog. Mooi man. Het schijnt bier gooien te worden hier, hè? Ja, ben je al eens eerder geweest? Nee, want anders had ik wel een ander pak aangetrokken. Ik word banger met een minuut, man. Ik zit hier naast een band, die hebben een fucking kettings aan. Een of andere gast die doet iets met vuur. En dan heb je nog mooi werk en dan komt er een of andere halve tamme songwriter uit Middelburg. Eens te net te pakken. Succes ook. Zo is jij hier, we gaan hier een caravan. We heten Abian. Ik ben de band Abian. Oh, wat is dit, Chen? Lekker. Dat met dus als eerste op. Nou, dan gaan we niet scherp, hè? Met de rijk. Heerlijk. Ik ben hier nog wel vrij. Wat doen we? We gingen er even moesten. Ja, je wil een jubileumtje? Channel rennen we even de walk on backstage. Hoe is dat eigenlijk dat bij het podium hebben spelen, man? Dan hebben we een soundcheckje waarschijnlijk en dan rammen. Hey, bedankt tegen Loosman. Ja, wij kunnen wel spelen, maar ik heb geen tijd meer om in camera deel te zetten, maar weer echt vet. Weer echt vet meer te spelen, maar mensen in de blede bast van het podium. Echt leuk. Weer echt vet. Ik vond het op zijn jokken staan echt geweldig. Lots of energy, mensen in lol volgens mij. Ik ben zeer tevreden. Iets te bijwijs, man. Ja, gelukkig weekend. Hij is echt vet. Ja. Hey, succes hè. Dat is een mooi werk. Die zal daar de hele tent even kapot spelen. Geweldig.